Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Don't you know that you're nothing more than a one-night stay? I'll be on my way and you can catch me if you can. Wanna take me by the hand and play that game again? Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hoort bij mij een bijzondere gast aan de tafel voor het Omroep Friesland Café. Ik ken haar al een behoorlijke tijd als muzikant, als jongeres van een duo. Griets en Grieze, waar ze jou nog intussen muziekles. Ze had gewoon als juf onder de squallen functioneert en misschien had ze nog volle meer in. Het zal de vraag wijzen om Grietje Melgers, want die zoekt mij bij mij hier te gast. Welkom. Ja, nou dank je. Hoe is het? Goed. Kom iets heel dichter bij de goed. microfoon, Rost. Ja, best. Ja. Ja, nee, heel goed. Ja, prima. Drokke tijden of juist net? Nou, ach, wij nooit wie in een Lietse band zitten, dan spelen we 1 keer in de week, hè? Dus we kennen het zelf een beetje nog aan. Ja, maar decembermaand is altijd druk. Ja, dat is succes, hè? Ja. Voor de muziek zeker. Klopt. We de protten Ja. organiseerd. Ja. En daar ga je de rem even op zetten dus. Ja. Zullen we de band ik net de hele week aan onderbrengen. Dus wij spelen 1 keer in de week. En als wij het dan net een optreden net dwang kennen, dan het douwen nog een oorbandje erbij. En nou ja, dat werkt gewoon heel goed. Dan kan ik lekker thuis wezen. Ja. Best wel even een periode in Mem. Bevalt hij dat leven? Ik bedoel, het is toen wel even een draai geweest natuurlijk. Ja, het is wel... ja, het bevalt me heel goed. Maar het is wel altijd ziekje naar je balans, vind ik. In werk en in thuis. En als thuis bent, was net maar die werk bezig wezen. En als het werk bent, was ik net maar thuis bezig wezen. Nou, maar dat... nou ja, god. Het is net altijd makkelijk. Nee. Maar goed. Maar heel leuk. Ja, hij straalt er zeker. wel heel bij. Ja. En ook ik chubble op een beetje op social media. Je straalt er echt uit van... we zijn er helemaal happy mee. wat Ja, dat betreft. zeker. Ja. Zeker weten. Maar ja, het is altijd ziek in verhoudingen en een beetje balans natuurlijk. Hè? Dat is zo. Ja, ja. En als het doet werk haast, dat is nog steeds gewoon voor in beleving muziek. Muziek is eigenlijk het belangrijkste voor jou. Jij wel los van in gezin en de band natuurlijk. Maar... Ja, nou ja, het is een beetje dubbel. Want ik heb altijd voor de klas die op basiskwallen. Daarom, hè? Dus dat is altijd in het onderwijs zitten. Ja, en dat viel echt als werk toen. En de muziek viel er meer als... nou, ik maak het waan wat ik het allerliefst toch. En dat is nou nog steeds zo. Alleen nog... ja, maar een stuk inkomsten hebben. Nou, dus het is, het is van beide wat. Ik doe het liefst. Maar het lesje aan de muzieklesje aan band vind ik fantastisch. Dus ja, muziek is wel nou echt mijn baan. Ja, op verschillende fronten dus. Ja, Want die leefde farmmuziek, die zit er al jong in. ja die zit er jong in. Ja, ik wil wel altijd ons jongen. Op een fiets en naar de bushalte. Doe is dat jongen de famke in de buurt? Ja, dat wie wel een beetje zo. Ja. Ja, klopt. En waar pikt ze de muziek op? Van je ouders? Of hier is het, al een radiootje of zo? Ja, ik kreeg wel vrij petit een radiootje met een microfoon. En dan cd'tjes erin. En cassettebandjes eerst nog. Kinderen voor kinderen. En later de Spice Girls. Ja. En ja, toen ik op Laaksum kwam te werken, toen kwam de echte muziek tot me. Want nou ja, Hendrik en Joke zijn ontzettende muziekliefhebbers. En daar kwam ik echt de rauwe muziek zeg maar. Ja, kijk, Ja. dus iets meer gitaarmuziek en dat soort Ja. dingen? Lekker puur en roeg. Jimi Hendrix en Janis Joplin. Hè? Wel een hele oren wereld, hè? Hele orenwereld, ja. Ja. Maar ja, ik heb wel een soort... derde soort muziek kennenleerd. Ja, correct. Ja. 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 Wanneer kwam het idee een beetje van, ik wil daar wat mee dwaan? Hè? Luister je thuis met de transistor, bij wijze van spreken. Ja. En nou, in de kroeg dan, of op het werk. Ja, Dat is heel wat oors dan zelf op een podium staan. ja hè? klopt, ja. Ja. Hier staat ook al als een jong famke. Nou, ik die wel altijd graag mooi met een playback show en zo.
Er dan weer wat wie in het dorp of op squallen, dan wie ik altijd wel op het podium. Ja, geen schroom wat dat betreft. Nee, en toen ik op de middelbare squallen kwam, toen konden we in een bandje spelen. En dat heb ik toen direct gedaan. En een keer wat gitaarles gehad en wat zongles. En daar is het bandleven begonnen, zeg maar. Ja, maar wat covers neem ik hoor. Ja, klopt. Ja, maar Bruno notabene. Bruno Rummler. Ja, leuk, ja. Ja. Wat voor covers dien je? Een beetje punky. Nightwish. En baggy trousers. Ja, wie wel. Blink 182. All the small things. Al wel een beetje alternatief. Ja, correct. Ja. En van die gothic broeken. Van die Rutsche broeken, maar zo'n ketting erom. Ja. Dat zat er heel lang. Die had er nog bij steeds, maar zeker ik in die tijd. Hè? Het kleden en muziek, dat wie een op één. Ja, klopt, ja. Ja, dat was wel belangrijk, ja. Kost ze protten uit, hè? Ik bedoel, op de fiets naar de kroeg of nee? Ik ging nooit uit. Nee, nooit dingen. Nee. Dus wel een beetje in liedje eigen wereldje dus. Ja, klopt. Ja, als jongere zit ik net echt in een goede periode van mijn leven. Dus ik ging er net op uit. Nee. Niet verlegenheid of zo? Nou, ja. En onzekerheid. Ja, en ik hier gewoon net z'n volle vriendin om mooi te gaan. Nee, het was een beetje een donkere periode, zeg ik het samen zitten. Nou, hoe was het? Buurtje of juist op zelfs of net? Toen, Ja? bedoel zo? Ja, op uzelf helemaal. Ja. Ja. Ik ben in Meus. Daar ben je mijn ouders nog. En dat wie alle keer. Nou, echt op uzelf. Ja, we hier wel buren natuurlijk, maar dat is dan best wel 4. Ja. En niet echt famkes of jongens in mijn leeftijd. Nee, wat ik zozeer als in het dorp of in de stad, als in stritten nog. Nou, Klopt, ja. Nee, er waren wel wat bij die ik dan, weet ik, wat maar hier, maar de middelbare squallen. Er zitten mijn klasgenootjes van Bakhuizen en dan gingen we op een fiets naar Koudem. Ja. Nou, maar dan, het wie een beetje op mezelf. Ja. En alles op een fiets, hè? Altijd op een fiets, ja. En dan wie nog niet elektrisch toen. Nee, maar we onderschatten het wel eens hoe dat... ik bedoel, net alles bepalend is, maar hoe dat soms bij de jeugd je hebt. Hè? De eindfietsen en waren wie naar de jeugd zo of juist net of naar de eerste baantje. Ja. Het had altijd maar afstanden te krijgen. Ja. Zeker in de hoeken van Friesland, hè? Ja, klopt. Prachtige hoeken. Ja. Maar de wennen er nog steeds. Maar we hingen het heel bot onder het gebied of net? Ja, ik zou daar nooit bij willen. Nee, ik vind het prachtig. Gastelon is gewoon... ik vind het echt het mooiste gebied van Friesland. Maar ja, dat komt... Ja, ik ben een beetje bevooroordeeld natuurlijk omdat ik daar opgegroeid ben. Ja, maar dan sjocht het nog steeds dus. Hè? Ja, het sjocht het nog steeds. Je kan ergens heel lang bij en op een gegeven moment het net meer misschien. Nee, nou, dat wiek ik wel een beetje kwijt, hè. Maar toen ben ik naar Oudemarem gegaan en toen dacht ik... Oh ja, het bos, het water... Wat is hier heerlijk. Nou ja, en wat glooi in de landschap. Dat het net helemaal plat is. Nee, dat is zo. Dat is wier. Nee, ik mag er heel graag bij. Ja. Nou, dat zei het leuk. Hier is een baantje Laaksem. Dat is natuurlijk een prachtig haventje. Ja, zeker. En het wetter en het Friese landschap komt er daar echt zien. Wat dat onbelangrijk. Zeker, ja. Maar dat has we wat opnieuw leren waarderen dus? Ja, ik weet niet. Ik hield er op een gegeven moment geen eeg meer voor. Ik denk, ik ben hier al zo lang. Dat weet ik al een keer wel. Nou, maar toen heb ik een skofje in Balk wennen. En toen ging ik naar Oudemarem. En toen kwam Douwe bij mij ween. En toen hebben we wat together. Dan best er weer wat meer mee bezig. Hij shot sowieso al die dingen heel erg. Hij is echt van de natuur en vindt het elke dag weer prachtig. En dan denk ik, oh ja, het is ik wel sa. Ja. Dan best er ergens oors denk ik, oh, dat is bij u niet. Nee. Dus hij is een beetje toerist in je eigen land best, hè? Dat soms. Ja. Simmers helemaal. Ja. Nou, want de brink lekker vol zit, dan Ja, maar hebben ze uitgelist Douwe van der Werf, dus die partner. Ja. Muzikant, wij kennen hem als muzikant. Maar de natuurman. Waar is hij opgegroeid? Is hij van dezelfde streek of net? Nee, hij komt van Wiedgaard oorspronkelijk. Ja. En hij toen heel lang in de polder wennen. En nou, we hebben erom. Import. Ja. Bietje. Ja, grappig hoe dat is soms in dorpjes zit. Ja, prachtig. We gaan er weer weinig over aan, maar ik ga je vragen om een plaat nu te zieken. Ja. En kwam het uit bij de eerste die we draaien, Janis Joplin. Ja. Ja, intrigerende dame. Nou. Woest en wreed leven. Ja.
Echt rock'n'roll. Nou, dat is ze. Is het de muziek of toch ook wel een beetje haar levensverhaal wat hij oorspreekt of net? Nou, vooral de muziek en de manier waarop zij dat brengt. Ja. Ja, ik vind het echt... puurder kerst het niet krijgen, wat mij betreft. Nee, als Jost hoe ze dan op het podium beweegt... Nou, dat is dan van YouTube en zo. Dan denk ik, ja... Zij één muzikant... maar zo'n zeggingskracht, vind ik. Ja. Ja, Maar toch, alles of niks, hè? ja klopt. Ja. Herkent hij er iets in of net? Dat hele alles of niks? Of zit er bij jou op een gegeven moment toch ergens een rem van... Oh, wacht, en dan in gezond verstoren even broeken? Nou, in het begin van onze Griets en Griezen carrière, zeg maar... Toen doen wij alles, echt alles. En op een gegeven moment gingen we dan 20 optredens in december. En toen, nou ja... Wist ik wie inderdaad wel van alles of niks. Gewoon alles ondernemen. We zien wel wat het brengt. Maar op een gegeven moment dan heb ik nog een lichaam. En die protesteert dan. Die zei op een gegeven moment, Ja. Maar als je dan nou ja, dan wist wat kieskeuriger en nou maar de band helemaal hier. Ja. Het is vooral, het is heel luxe dat het kan. Dat besef ik me ik. Maar we zijn wel wat kritischer worden. Ja. Nou, en blijkbaar die natuurlijke stap. Want op het moment, denk ik, bij de Janis Joplins van deze wereld en de Jimi Hendrixen. Ja. Die doe ik 20, 30, 40 misschien in de maand. En die denk ik heel hard net vol. En die beginnen dan met middelen. Ja, klopt. Om het te verdoven, de drank, de drugs in ieder geval. Ja. Maar die oorslag, die... Nee, die heb ik net genomen. Never nooit. Nee. Maar dat zijn iets hoe die leven en de keuzes die ze maakt Klopt. natuurlijk. Ja. Ja. Maar wie meer een natuurlijke rem. Nou is het mooi geweest. Klopt. Ja, dat de stem er mooi ophoudt. Nou, dat wie gewoon... Ja, is dat pik mij maken? Nou ja, wel nice. Zoals voor het spelen. Ja. En dan... het geluid is in zeeltjes ik niet altijd al te best. En daar heb ik gewoon met de maatje. Maar er echt in oren zit het... Ja, dan is er oeralon toch, behalve een akoestiek. Ja. Nou, en dat is... sommige zeeltjes ben gewoon niet zo geschikt voor een band of zo. Nee. Nou, dan moest het je razen of... dan wil het niet. En als dan een peer in de wieken hebt... Ja, dan is het sloes. Geen stem meer. Nee. Hij moet die Rainbow eens nee zijn, zijn concert. Hij zei van jongens, we hebben inmiddels zat trogroeids ontwikkeld. Dat wij geen net overal mee spelen? Of... Qua zeeltjes bedoelst? Ja. Nou, dat hebben we dan niet zo. Maar het is meer wel dat we nou zoeken naar de gelegenheden. Van nou, is het echt geschikt voor u? Vielen wij u daar, happy mee? Nou ja, omdat je hem 1 keer in de week nog doet. Klopt, En ik kan me voorstellen dat hij zoveel ier van optreden. Dat steeds Ja, klopt. Ja. Het is best wel vaak dat we dan zeggen van nou, dit is gewoon niet zo geschikt voor u. Nee. Vreeg je die en die maar. Ja. Want dan is het zelf ik leuker. Nou, als je zelf kiest voor waar spelen kist. Dat is super luxe. Nou, maar dat is gewoon... dat maakt het kritischer. Ja. Ja. En dat kan ik me heel goed voorstellen. Namelijk. Ja. Ja. Praten we straks verder over. We gaan eerst weer een nummer draaien. Verneemd nummer. You've Got a Friend van Carole King. Straks natuurlijk de vraag. Waarom? You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running, yeah, to see you again. Ja, prachtig. You've Got a Friend. Ik ken het in verschillende vormen, maar dit is wel een hele mooie van Carole King. Nummer, zangeres of de combinatie van die twee, dat die Sabot oorspreekt hierin? Ja, dat is jongeres en ik vind de tekst geweldig. Ja, echt een troosttekst vind ik. Zet het vaak op of hakt dit bij die mijn vraag was 4 nummers, zie ik je bij een beetje omheen gehellen? Of stiert dit ik wel eens even in huizen melk gezongen? Nou, op het heden net zo. Maar ik heb een heel zo draait. Ja. Want als het naar die smaak, Jorst, is dat van alle 10? Of zij is de 60, de 70 jaren of de 80's? Of is er iets wat opvalt of net? Ja, het is wel 60's, 70's. Het lijkt mij heel erg, ja. Ja. En vooral dit soort? Ja, zeker. Ja. En de country UTT vind ik geweldig. Ja, hè? Ja. Zoest er wel eens heen wel in Amerika? Waar van dit soort muziek toch wij komt of net? Ik zoek er wel eens heen wel. Jawel. Nashville. Ja. Ik zoek het wel eens heen wel. Ja. En onderdeel gewoon voor de ervaring. Gewoon,
En stel je voor dat ze eens optreden zoest. Ja, dat... ja, dat zou je mijn dromen vast een keer kennen, maar ja. Nou, hij heeft ooit gedreamd. Ik bedoel even los van de vraag of Ja. het uitkomt, maar hartstikke eens op die kamertje zitten. Ik zit maar wat Pinkpop, ik wil een wereldtournee. Nee, ik heb dat nooit gehad. Ik wil grootser en nog groter. Of is Nee. het altijd lieds en beskieren blijven? Nou, ik heb natuurlijk wel toch toen grote dingen. Maar nooit echt ambitie gehad. Nee, want ik vind gewoon een zeeltje met 30 mensen die het naar luisteren en die het eventueel rekken worden. Want dat vind ik altijd mijn heegste doel, hè, van het muziekmaatje. Daar heb ik volle meer mee als een grote concertzeel. En tuurlijk, ik heb hier in de Harmonie in de Grote Zeel een nummer met Vreemde Kostgangers zongen. Bij Boudewijn de Groot. En toen dacht ik wel van, oh ja, Dit is het dus. dit is het. Ik wil heel te gek. Ja, wie het verkocht. Toevallig wie ik wie rek. het verkocht. Oh, ja. Ik had die steens jongen Ja, bij de treien, maar het draaide Klopt. natuurlijk eigenlijk wat om Boudewijn de Groot. ja, ja. Dus toen dacht ik wel, oh ja, theater, mijn soort meesken, vind ik wel te gek. En dat applaus. Ja, ja. Ja, een mooi geluid vaak. Ja. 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 Maar echt van grutte tournees of boetelon of zo, nee, dat heb ik helemaal niet. Nee, Nee. mooi, orenmarm. Friesland. Nou ja, je bent ik wel een team naar Frankrijk geweest. Ja, klopt het, ja. Maar ja. wat wie een soort simmertournee? Ja, daar gingen we 2 weken daarheen, ja. Naar campings. Dat doe je hem net meer? Nee, we hebben het zo niet gedaan. Ja. Ja, wie te gek. Ja, wie echt te gek, ja. Hoe Ja. kom je daarbij, denk ik altijd? Is dat toeval? Is dat een camping-eigenaar die je hem dan kent? Nee, nee. Of hing je hem echt nog bijna wat Janis Joplin, Jaren Zondag gevoel? We stappen nog net correct net op de motor, maar Nee, we gaan in een VW-busje een beetje een halve hippie uit hingen 2 weken lang of net? Ja, nou, het is ik kwam een beetje bij Douwe bij. Douwe zei, god, dat lijkt me nou altijd nog eens leuk. En hij hier nooit met orenmeesken een bandje of zo, waar hij dacht van, dat is leuk. En toen met mij hier dat gevoel wel. Maar ja, dan moet het nou gebeuren. En nou ja, dat soort dingen, dat luidt mij wel. Ik kan wel organiseren en ik wil plannen. Dus toen heb ik gewoon een hele winter lang bellen naar alle campings. En uiteindelijk het eerste jaar hebben we zo'n hier of zo. Nou, en dat hebben we zo'n hier volhouden. Optreden met kampvuur, hoe mag ik dat zien? Nou, heel verschillend. Midden op een camping, een gasveldje. Ja, nou, ja, verschillend. Wij kwamen dan aan en dan moesten we een steentje opzetten eerst. Nou, en toen de boel opbouwen bij een diner of bij een barbecue of op een gewone joen werd meestal lekker bij de bar zitten. Heel verschillend. Ja. Ja. Bij de laatste vraag, dit van, maar waar kan je hem goed vroeg dan? Nou, ik net. Nou, ik hoe aardig voor ons. Dat soort zitten jou, hoor. Die ging elke keer wel naar Frankrijk met Hallo? vakantie. Ja. Bonjour. Bonjour! Ja. Ja. Kunnen we bij hem spelen? Ja. Ja. We hebben Grits en Griezen. Ja, maar wij wisten het voordeel, wij zochten gewoon campings met Nederlandstalige eigenaren. Want die binden daar gewoon super. Ja, ik ben een product voor huizen. Ze staan zo mee. Ja. Ik vertrek en dan Ja. daar een camping op. Ja, klopt het, ja. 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 Nee, het was hartstikke leuk. Het is een avontuur Ja. even. Ja. Ja. En er mag dan weer gekke dingen mee. Mensen reageren natuurlijk vaak vrij, zeker op vakantie, vrij basic. Echt, van Ja. hartstikke leuk. Of, Ja, het hier wel 2 kanten. Want meesten wij dachten dus bij het eerste jaar van, nou, meesten ben op vakantie, gaan lekker douchen en zo. Maar meesten ben op vakantie en die komen lekker, eindelijk even chillen. Het begint daar een Ja. band te spelen. Nou ja. Maar ja, duo dan. Nou, maar- bij sommige campings dacht ik echt, ja, de meesten zitten hier gewoon net op muziek te wachten. Die willen gewoon lekker kletsen, lekker uit eten. Gewoon met hun telefoontje. Ja, ik weet het niet. Wij hier toch een beetje een oorbeeld erbij. Maar het hele avontuur weer wat te gek. Ja, maar doe je het werk hier, jongen. En wie we wel dus, dat 10 dagen gingen we dan of zo. Dan moesten we 8 keer spelen. Dus dan hier is het, nou ja, tintje opzetten, boel opbouwen, even eten, spelen. En na het eten is het altijd gezellig. Dus eindelijk hier is het even rust, tijd voor een drankje. Maar ja, maar moest de boel weer opbrekken. Naar de volgende camping. Dat wie vaak ik net binnen 50 kilometer of zo. Dus we kwamen altijd geradbraak thuis. Ja, En het klinkt als een vakantiereis, maar dat is net, hè? Nou, eerst dachten wij het wel.
Maar langzaam toen, nou, dan komt ze weer thuis. En dan het weekend stiende weer dingen jaren. Dus nou... Toen hebben we op een gegeven moment geschreven van... Nou, we doen het niet meer. Nee. Maar het weer wel... het een soort leuke dingen opleveren, ja. Nou, en als het één ding bewijst, is dat muziek ontzettend... Dat wordt met meestal. Ja, zeker. Zowel positief Ja. als negatief. Klopt. Dus, Ja. het weer er iets bijzinners misschien, maar nou en weer is het altijd gezellig dat jou toen dat die muziek die bereikt wordt injepen bij mensen. Ja, dat is wel saai, hè? Ja. En dan kan je me voorstellen dat dat heel erg leuk is. Dat is nou en nog eventjes te praten, dat er geen ja. drempels meer binnen Nee. en de mensen gewoon. Nee, klopt. Er komt een heel soort verschillende mensen in. Ja. Soms juist dan, vorige week had ik nog van een vrouw die zei... Ja, de eerste keer dat je hem trof, had het wie op een camping in Frankrijk. Dus dat soort dingen. Ja. Het is wel leuk, hè? Het was echt een mooi avontuur. Ik zou het iedereen aanraden. Ja. Just ik zou naar Grits en Gries als een soort avontuur of net? Of, Ja. Vooral eerst het zien hier. ja. Ja. Want hoe is dat bij elkaar kwam? Want Douwe zit al heel wat bandervaring. Ja, klopt. Onder andere ook een hel. Ja, die zit al heel lang in de muziek. En alle keer wel coverbandjes en zo. En Douwe ook, had woord in bands zitten of Ja. net? Ja. Ja, gewoon van nou 12 jaar wie ik op het middelbare. Toen zit ik in mijn eerste bandje, ja. Ja. Douwe hier een band met eigen werk. Hoe erop zetten. En dan zocht er eigenlijk zo'n jongeres die het dan op achtergrond jongen koe. En hij speelde met Mario Kramer. En, Ik nog altijd actief. Ja, zeker. En Mario die hier mij troffen bij Rock and Lol. Dat is een festival in Workum. Daar kennen alle meesten om mij van. En die spelen dan met verschillende muzikanten. En Douwe hier dus vreeg in de band van... Nou, weet je iemand die er misschien geschikt voor is? Nou, en toen had hij contact opgenomen met mij. Had er wat dingen jaren van zijn eigen muziek. En ik dacht, oké, dit... Kom minder. Nou ja, ik zeg het wel zitten. Ik denk, dat is krek wat van mij. Toen hebben we iPop die maar die band. Dat was verschrikkelijk trouwens. Dat past helemaal niet. Maar, Nee, dat doen hè? nou ja, iPop is een te gek festival. En het is super dat het er is. Maar het draait van een soort mensen niet helemaal om de muziek. Nee, we zijn uitlezen heel pro de jonge Rijn. Ja. En alleen wel, het is ook een uitje van het jaar. Tuurlijk, ja. Het is ook Ja, feest. Klopt, Ja. ja. En we hier toen best wel serieuze festjes. En iets van hele enorme tinten. Dus dat weer niet echt een heel groot succes voor uzelf. En toen zeiden we van nou, misschien kunnen we het Gerrit wel eens op paard. Dus toen hebben we repertoire maken. En toen hebben we het eerste optreden die in mei 2010. En zij is het via de groeit. Ja. Het muzikale verhaal van Grits en Gries. Ja, zeker. Aan ze verder hoe de muziek en die lim, maar eerst maar even naar Melanie. Mijn werkzaam, prachtig mooi nummer. Ja. Echt al een behoorlijke klassieker trouwens, Beautiful People. Aan ze het weer om, nou eerst het nummer. Beautiful people, you look like friends of mine, and it's about time that someone said it here and now. I make a vow that sometime, somehow, I have a Ja, natuurlijk. Melanie en The Beautiful People. Zit op het lijstje van Grietje Melgers, Joep, mijn gast in de Ring Europeen Parteer. Net alleen een onderdeel van Grits en Gries als muziekduo. Maar ze houdt intussen ook muziekles. Lange tijd in het onderwijs werken, maar dat doet ze eigenlijk nog. Ja, ja. Dus eigenlijk. Ja, ja. Maar alleen maar muziek dus? Ja, ik ging eigenlijk van squallen naar squallen. Om de band iets op muziek, de leefde van muziek bij te brengen. Dus ik het samen zitten. Klinkt haast een beetje als iemand die op tournee is. Ja. Gitaar, mij neem ik gewoon dan. Ja, zeker. Ja, Wij moest die keuze maken, want toen had behoorlijk lang gewoon op squallen werken. klopt. Ja. En ik vind dit ook mooi, hè, Ja. maar in een oren rol, zeg maar. Ja. Wij moest die keuze maken. Nou, ik hier geen voldoening meer uit het gewoon onderwijs. Nee, het past het me niet meer zo. Het onderwijs verhoort het gewoon heel erg. Het klopt dus echt de klachten dat het te geformateerd is en te volle bureaucratisch of net? Nou, ik vind gewoon dat het te min echt om de band draait. En daar heb ik moeite mee. Ja. Dus toen dacht ik, ja, oké, ik vind onderwijs heel leuk. Dus ja, ik denk, dan maak ik wat anders. Maar wel graag mijn band, want dat doe ik gewoon heel graag. Dus toen heb ik een opleiding volgen aan het conservatorium in Grace.
En toen kon ik een baan krijgen bij het kunstencentrum in Snits. Dus nou sinds september pas. Dus het is een heel vast. Ja, rondreizend muziekleraar. Zou ik zo het denken? Ja. Ja, klopt het, ja. De posthast was al VW-bus er hypotheek Ja, bij. dat hè? zou wat wezen. Als een soort Melanie op een paard. Die is trouwens, om daar even op rond te komen, live show haast, hè? Ja, klopt het. Ja. Hier in Friesland, in een van de theaters. Ja. Hoe je dat trouwens? Ja, het wie te gek om al die oude vestjes te jaren en haar verhalen. Maar ja, ze is net meer jong. En dat jij ze gewoon niet haar stem. Dus, nou ja. Ik vond het te gek om erbij te wezen. Ja. Ja. Veel staan een soort connectie, hè? Die leven besteedt ik eigenlijk voor een groot deel uit muziek. Ja. Op die mijn eigen manier. Hè? Ik bedoel, ik is dan de squalendeel, maar het Ja. is wel het muzikale verhaal was verteld. Ja, hè? klopt het, ja. Ja. En ik bedoel net qua grutheid, ja, dat bent Nee. mensen die op Woodstock staan Ja, en de wereld ja. rondreizen. Ik snap wel dat die vergelijking net makkers. Nee. Maar qua gevoel bij Nou, muziek ja. en wat het van die budget had. Qua gevoel denk ik wel. Het verliezen wel meer van mijn budgetten als nood, denk ik. Omdat ik toen er helemaal vol van zie het en altijd wat nice probeerde woe. En nou is het een soort van beetje gewoon of zo. Om altijd maar muziek bezig. Ja. Het had zijn plakje wat meer kregen. Ja, het is wat rustiger. Het zo zitten. Het Je jaart wordt er ouder, nou- mama. Het jaart er ook gewoon een beetje bij. En het is van nou prima. Ja, Ja. maar misschien is het gewoon een soort accepterend. Van, het is gewoon een onderdeel van mijn leven. Ja. Maar ik mis de passie wel eens wat bij mezelf. Van die eerste jaren. Ja, ja. Ik denk dat we op een gegeven moment te volle spelen hebben. En wij wien het allebei de sasset. Zijn Visto het nog leuk? Nee. Wat maken we nou? Ja. Toen kwam de coronatijd. Dus dat wie op zich een geweldige sabbatical. Ja, verplicht Ja. hè? Ja. Verplicht, ja. Ja. Maar daarna, ja. Het wordt wat meer onderdeel van uw leven. En het is nog steeds avontuurlijk. Dat vind ik wel. Maar het is wat meer, nou, echt een beetje rust. Ja. Ja. Grappig, hè? Ik kan een heel soort mensen die tussen onder tafel horen uit Ja. de cultuurwereld. Dus iets breder dan de muziek. Ik kom maar amper mensen zien die het... Ja, het weer een hele moeilijke periode. Mensen maken zich natuurlijk zwaar. En zeker voor diegenen die ervan leven moesten uit de Ja. muziek en, Ja, en klopt. theater. Dus de zwargen weer net leuk. Maar ik merk ook zoveel mensen... Ja, ineens weer de haast wordt. Het Ja. hoefde even net meer. Nee. Nee. En dat weer wel heel erg lekker. Ja, en het jouwt hier gewoon ik tijd om te denken... Oké, we hebben dit nou heel lang dienen. En op een gegeven moment zijn we er niet meer blij mee. Dus we zijn... Oké, hoe pakken we dit om? Wat gaan we doen? En we hebben de tijd om daarover na te denken. Ja. Ja. Maar het houdt ook in dat dus in die cultuurwereld... Er ergens een soort opjagend effect is, blijkbaar. Bij een heel Ja. soort mensen van... Maar terug in. Ja. Ik mag net inhouden, want anders dan verlies ik het of zo. Ja, ik denk dat het de mathematische net als gewoon was dat mensen die sham bluwen en jaren bluwen. En als Bang om het kwijt te rijden. Ja, dat denk ik. Ja, dus wij hebben gewoon een heel soort spelen en dan krijg je het wel mond-op-mond reclame. Maar op een gegeven moment dan moest ik wel maar wat nice komen. Want oors dan denken mensen, ja, nou ja, daar hebben we al zo vaak gehad. Ja. Dus er mast er echt bij bloeien. En ik denk dat die onrust misschien veroorzaakt. En die dwingt om altijd in verse patronen. Hè, Ja, nummer uitbrengen, optreden, Ja. dit. ja, En dan begint het ooier op een korte likje misschien. ja. Dat is zo. Maar je bent in dat opzicht dus heel goed uit die corona kwam. Ja, vind ik wel. Ja, klopt het. Ja. Wat is er verloren van jezelf in dat opzicht? Een orenbenadering dus, minder vaak spelen, kritischer wijzen Ja, dus. ja, en meer verschillende dingen dan. Nou, we spelen vooral op feesten en partijen. Maar dan altijd maar de band. Dus Marcie Fjouwen of Marcie Vieven. En we doen het programma Friese Veskes. Dat is weer mooi orenmuzikanten. En die afwisseling, die zwaart gewoon dat we elke week denken... Oh, leuk, we gaan er weer op uit. Ja, Ja, en dat zijn we een beetje kwijt. Ja. En dat hebben we nou weer waarom. dat is wel hartstikke mooi. Ja. Ja. Ja, En ik had het idee dat het ook wel een beetje te leven, dat hele live circuit. hè. Ja, dat klopt. wie ik helemaal kapot. ja, Vond ik persoonlijk, tenminste, Ja. dat is mijn ervaring, weet je maar. De dynamiek wie voort, het Ja. enthousiasme wie voort bij de zaaleigenaren, Klopt. bij de kroegeigenaren. ja, ja.
Misschien worden nog steeds net helemaal hersteld. Maar Nee, ik denk het ook niet. Want ik was concertjes en dan denk ze, wij bloeien die meesken. Maar ze bloeien dan toch thuis. Ja, ik weet niet, uit angst of... Ja. Nou ja. grappig hoe je toch al je fases gaan op een gegeven moment. En dat die muziek dus daar een hele reden lijn bij Dijk. Ja, klopt. Ja. Want het weer heel belangrijk voor Dijk. Ja. Dat is al als jong famke, dat het echt belangrijk weer. Of dat ik Nou. is ik best gegroeid, omdat het altijd bos zong dus. Ja, ik zong altijd, maar op een gegeven moment toen... nou ja, wat ik zei, als jongere wie heb ik inderdaad wie net zo'n beste periode voor mij. En toen het muziek... Met de moeilijke tijd. Ja, moeilijke tijd, ja. Ik wie somber en depressief en zo. Wie net oké. Nee. Nee. En toen het muziek mij er wel echt teruggeholpen. Ja. Ja, dus toen is het echt belangrijk geworden in de zin dat ik mijn gevoel dan daarmee verwutje koe. Of wat ik mooi zong, mooi veske, dat ik die emoties dan vele koers is maar. Wat voor muziek wie? Juist vrolijke muziek om die dan uit zo'n sombere periode te lukken? Of juist wie het hele zwieren vestjes? Ja, wie vooral zwier. Toch wel, hè? Ja, want dan koe ik me even gaan letten. Ja. En dan kist het noemen de schuld aan. Nou ja, dan... Nou ja, tussen de dan, haaks, maar dan... soms zet ik nooit zin op. En dan denk ik, dan kan ik even het kwiet of zo. Ja. En wat voor muziek? Wist nog? Nou, You've Got a Friend bijvoorbeeld, zet ik altijd op. Dat was wel de tranentrekker, of niet? dat weer. Ja, ik kon mooi jongen en halverwege ook niet meer jongen. Ja, dat wie een beetje zo. Ja. Wie is het heel ongelukkig of net? Ja, ik wie heel ongelukkig. Echt een eenzaam meisje op een slipkamer. Ja, dat wie een beetje zo. Ja. Hier is wat stiepen. Jawel. Maar ik moet zeggen, ik houd het erg van mezelf. Bist een tinker. Ja. Dromer? Nou, meer een tinker. Ja. Net echt dagdromen. Nee, meer nadenken over dingen die gebeuren. Of dingen die ik zijn heb. Of, nou ja, gewoon onzeker. Ja. Ik kan me voorstellen dat het blijkt best dat het nou in een hele andere fase zit, of niet? Ja, klopt. En toch... Denk ze dan wel eens hoe van, blijkt het net weer of Nee, dat is zo. Maar toch is het net oer. Altijd. doet Nee. een deel van Ja. die... Ja, dat zit gewoon in mij. Ja, het ben gewoon periodes, dan denk ik, het wil helemaal niet. En andere periodes ben ik gewoon goed. Maar En dan een grijs-grauwe waan of wat. ja. Nou Kist ja. jij wat hoe trouwens? Ja, op zich wel, ja. Maar ik ben graag boeten. En altijd op van die Rijndagen, dan denk ik, nou... Ja, maar where is the sun? Ja. Ja. Ja, dat is echt zo. We hebben nou in ieder geval op het eerste eigen fleurig nummer gegeven. Zeker. Ja. Maar het is altijd maar uitzien, vind ik. Want soms bij de meest fleurige nummers zitten de meest rare teksten soms. Ja, dat Maar is weer, ik ben altijd voorzichtig, want ik koer het net. Mean Son of a Gun. Kitty, Daisy en Lewis. Ja. Dat klinkt zwier Amerikaans. Welke hoeken komen we nou te lonen, muzikaal? Rockabilly. Rockabilly. Ja. En dan op zijn Amerikaans, denk ik, of net? Ja. Knauwen. Ja. Gewoon omdat het leuk is? Gewoon omdat het leuk is en het doet me gewoon heel erg denken aan al deze ritjes naar de optreden staan. Dit soort muziek op? Ja. Oké, dus Ja. een beetje uptempo, vrolijk, er moet energie in. Klopt. Ja. Ja. Geen de ballads komen nou in of net? Hoe zit het? Ja, we hebben meestal geen muziek op in. Even uitzoomen. Ja. Ja, maar dit draait me een soort. Ja. Me, son of a gun. I brought down in the middle of town. I'm gonna shoot there the first man now. Not me, son of a gun. My skin is hard as leather. I'm as tough as any man. Kitty, Daisy en Lewis, Mean Son of a Gun. Staat op het listje nogmaals van mijn gast van Jules, Grietje Melgers. Op een paard regelmatig langs de squal. Hoe brengt bij hem muziek bij? Is het gewoon, dit is een instrument of de list iets jaren? Hoe pak je dat om? Wordt het een verhaal? Maar horen we. Ja. Nou ja, ik liet bij een soort luisteren naar muziek. Want ik denk dat dat gewoon van bij een heel fijn wezen kan. En gewoon kennis maken met verschillende soorten. Ja, en natuurlijk was ik wat bijbrengen. Dus ritmes, maatje met mijn koor. Of nou ja, zelf muziekstukjes betinken. Of dingen spelen. Ja.
Wat doet dat met band als er met muziek doende bent? Ik weet bijvoorbeeld muziektherapeuten, dan maak ik het voor wat zwidder, maar bijvoorbeeld met oudere mensen, dan is echt oude herinneringen ophalen, kist de emoties, stuur is een groot woord, maar de meesten gaan vaak herinneringen zo en muziek doet iets met hun. Klopt. Hoe zit het met band? Ja, ik ben natuurlijk net alleen nog de jongeres die mijn band alleen nog muziek maakt. Ik wil ze wat bijbrengen en dat mat ik. Dus ergens zit ik in een bepaald stramien. Ja, juist wel les. Juist wel gewoon les. Ja. Dus ze maat ik dingen leren. Ze maat ik noten lezen. En het is een beetje wisselend. Sommige banden hebben een heel soort mee. En voor andere banden die denken, het moet. Ja. Want het is binnen schools. En dus kiezen er net voor. Nee. Maar over het algemeen binnen alle banden enthousiast altijd, hè? Muziek is wel, Ja. Het is een taal op hemzelf, hè? Ja, de meeste banden beginnen te bewegen als er wat opzest of zo. Ja. Ja, dat is hartstikke leuk. En het lijkt me heel dankbaar werk. Alleen, de was de kaai even vinden hoe die band bereiken kist. Klopt. Dat is... Ja, dat is het begin van het squallen hier even wennen. Maar dat is op een gewone basis squal ik al zo. Ja. En dan moest ik altijd de groep even kennen leren. Ja, en er is geen groep hetzelfde natuurlijk. Nee, maar dat maakt het ik wel heel leuk. Het is wel eens met zwette per kop of net. Denk ik, Ja. met de wien, dan ben je droog. Ja, maar het warm op zijn nou in de Sinterklaastijd. Dus ik dit heel rustig. Dat kun je voor het merken natuurlijk, hè? Ja, dat kan je goed merken. Want hoe ga je er al? Hoe oud ben je ongeveer als je mij onder slag bent? Nou, op dit moment de groep 1 tot en met 4. Dus 4 tot 9. Ja. Ja. Ja, dankbaar, maar energiek. Ja, zeker. Ja. Maar krijg je er een soort energie van. Ja. Wat was zoals zei, je had een bewuste keuze maken om deze switch te maken. Ja. Is dit wel een van de lange termijn? Of denk je, nou, dit is een periode en dan maak ik maar weer eens hier? Nee, ik denk dat dit wel... Dit was toch wel even vol? Ja, maar ik zou het wel leuk vinden om een combinatie te zieken met... dat is mijn squal en Schenkest, hoe squal zelf wat meer onder muziek dwang kennen. Dus nou kom ik en dat is dan de muziek. Dus ook een opzetje in de eerste. Ja, en dat is best. Dan krijg je hier een keer in de week een goede muziekles. Maar ik denk dat muziek wel verder in het onderwijs wel wat meer een plakje krijgen kan. Dat is sowieso mijn keuze de cultuur, ik zei er. Het weer behoorlijk voort. Ja. Komt het mij horen, ik zeg het heel voorzichtig, weer een beetje waarom? Of Ja, niet? ik vind het wel, ja. Ja, er zijn steeds meer squalen die het wel gewoon... gebruik maken van het oonbad wat er luidt van mensen die er gewoon verstand van hebben. En dan zoek ik het volgende stap gewoon mooi vinden om eens te zien maar squalen, hoe ze het zelf wat meer dwang kennen. Dat het wat meer in het systeem komt, dat het gewoon elke dag iets ondwang is. Nou ja, en dat die band ik met mijn instrumenten komen en onder de slag gaan. Ja. En Ja. uiteindelijk, zeker in de hoeken van Friesland West-Toewijk, komt de korpsen en Zeker. de bands. En Het is gewoon hartstikke leuk. Gewoon dat ze plezier beleven aan de muziek met elkaar te maken. Ja. Dat had hij ook een hele protte lol opleveren, Zeker. wat dat betreft. Ja. Nou, we hebben nog Griets en Griezen. De namen Boudewijn de Groot voel lekker leven. Ja. Had je toch meer van dat soort hoogtepunten of net? Of is juist nou les? Ja, nou, ik vond Ben Boudewijn... er nog... ja, wat zou je zeggen? Nou, ik zou zeggen, Boudewijn de Groot wie natuurlijk van mij absoluut een hichtepunt. Ja. Ja. Maar die man werk hier. Ja. Ja, het is wel... Ik heb wel een soort energie uithellen, ja. Ja. Toevallig wie ik er een paar bij was toen... Ik een ongrijpbare man op een of andere manier. Ja, klopt. Koest daar wat mij, want ik kan me voorstellen dat de komst binnen, maar als de zangbijdrage leveren, Ja. dan ben je de ziekje van wat wil hij. Ja. Nou, dat wie best wel ingewikkeld, vond ik, hè? Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. Het kost ik wel best wel wat tijd. Verder dat ik gewoon een fatsoenlijk gesprek hier waarvan ik dacht, oh, je rekt wat om of zo. Want ik denk dat hij gewoon heel erg in zijn holle zit. In de bubbel, hè? Ja. Ja, maar ik had bij dat hele opnameproces West en ik zeg al die artiesten op een gegeven moment een opmerking hier der en ziekje en soms die er bij reageren die het net of heel. Klopt. Ja. En het is ook meestal nog schenkel en dat echt net om die man op te zeggen, maar dat ligt mij best apart. Ja. Want het is een grutte namme. Klopt, ja. Maar ja, aan de andere kant vrezen die wel. Dus hij stierde wel achter. En dat is dan de andere kant dat ik denk, dan heb ik misschien net zo'n
persoonlijk contact met hij. Maar daar wist wat ik door en daar was mij erbij hebben. Dus dat zei dan ik wel weer wat. En blijkbaar wie je die basis stevig genoeg. Ja. Ja. Om daar toch die ding te doen. Ja. Want ooit heel onzeker begonnen in je eigen wereldje. Ja, klopt. Ja. En bij zijn Boudewijn de Groot, leef wel best. Nou, dit is de microfoon. De deur tegen je dicht. Er wordt de Ja. bol onzet. Ja. Ja, klopt. En er zit daar 3-4 mensen in een controleruimte naar die te zeggen van nou, en Ja. doe je dingetje maar even. Ja, Hè. let maar even jaren. Krijg je er nog de kriebels van? Of, ik kwam het heel rustig hoor. Ja. Nee, ik krijg altijd de kriebels. Wie is je in control toch? Ja, want ik bereid me altijd goed voor. Dus ik denk, oké, dit is wat het is. En ja. Nou ja, ik wist wat ik doen moest. En ik hield me gewoon inderdaad goed voorbereid. Ik denk, nou, dit wil ik in ieder geval. En ja, zullen we wel stukjes die dan niet lukten op dat moment. Want meestal had ik me dan voorbereid. Dan, nou ja, ik heb alles goed in de gaten. Maar als er dan iets oors mat, iets heel oors, dan het in mijn holle zit, dan ken ik dat niet goed. Dus ik ben weer een keer naar huis gegaan en dat ik dacht, oh ja, oké, dat moet ik nog even doen. Maar stuur het me maar even. Kan ik het even een pikje doen. En dan komt die onzekerheid wel naar voren. Nou, hij wie op een gekke manier. Ik denk dat hij dat zelf, volgens mij net die is terug. Hij wie best ontregelend. Ja, klopt. Ja. En ik weet net ook, nogmaals, dat hij daar een gedachte bij hier, of juist net, dat het gewoon per ongeluk weer, daar kom ik net Nee, achter. dat weet ik Maar ik niet. zeg het wel, dat effect. Onder Ja. oren ik bij die, maar nog Ja. bij nog per oren van, Ja. want Ja. die heeft zich echt goed voorbereid. Klopt. En toch ging het Ja. plannetje de mist in van een deel. Ja. Ja. Dat gevoel is toch een beetje dus. Ja, en daar kan ik net zo goed mee omgaan. Dus dan denk ik, oké, stuur me maar naar huis met de opnames. Dan luister ik het even in alle rust. En dan kom ik weer om. En dat heb ik niet. En toen wie het niet een keer stiert er ik op. Ja. Ja, Want hij, vervolgens is hij er helemaal mee aan de haal gegaan. Hè? Want hij Zeker. had niet net niks doet nog om in de nee, harmonie. klopt. Ja, Volle zaal, grote zaal. ja. Het is grietje en ga je Ja, nee, zeker. Ja, dat is heel bijzonder, ja. Kan ik me voorstellen. Ja. Wat zijn al de plannen nog? Wat ben de plan? Je mag even een dip hebben met Grits en Griezen, dus Ja. vanwege de COVID. Ja, Ook al klopt. even een van nou, wat willen we? Ja. En dit is voorlopig wel leuk, prikkelend, jouw energie. Ja, hoe het nou is het prima. Eén keer in de week lekker op paard. Bij de band. Nou ja, mooi verschillende samenstellingen. En dat vind ik het allerleukst. Ze Ja. bloedt het fris, is maar. Ja, klopt. En dan, als er iemand het kent, dan hebben we weer een oor die het dan even maaidoogt. En dat jouwt zo'n oor vibes, is maar. Ja, en wij doen dan een programma Friese Veskes, met Bokke, Riepma en Jan Hoekstra. En daar, dat hebben we nou een beetje ouder onder. En eigenlijk zijn Douw en ik, ja, misschien maar er maar mee ophouden. Maar ja, dan kerst die Friese Veskes dus nergens meer kwijt. En het is wel zo leuk en de reacties zijn gewoon zo goed dat we denken, nou, we moeten misschien het programma een beetje aanpassen en dan een nieuwe naam kiezen. En dan toch weer volgend seizoen weer maar verder. Ja, Kortom, gewoon lekker bezig. zeker. Ja, Ja, de dat squalmodel. Ja, dat is En de band, grut brengen. Ja, Hoort bissen. Mel is Ian en Maatsen wordt hartstikke fjouwer. Gaat snel, hè? Ja, ik iets snel. En Ja. zit er al een talentje tussen of hast je nog geen idee? Nou, ze zijn beide wel erg van de muziek. Ja, Melle die zei het al gitaar bedoelde dan. Die wiest en die zei taar. Dus die is er betiet bij. En Maatsen die doen ze het heel graag. En die zongt een heel soort. Ken een heel soort versjes uit de holle. En dat is gewoon hartstikke leuk. Ja, dus dat talent, ja, god, ik nee. altijd wat moeilijk te zien. Maar ze beleven een soort willen aan muziek. Daar had Ja. ik gevoel voor. Ja, klopt. Ja. Nog in plaats. Ja, Dr. John. Het een beetje met een maatje. Die wil ik absoluut jaren litten. Douw is een erge Dr. John fan. En, nou ja. Fenomeen trouwens, hè, Dr. John. Ja. geweldig, ja. Maar nou ja, dit draaien wij dus een heel soort. En dan zit Maatsen super te doen op dit vesk. En die wil altijd Eiko, zullen we Eiko even draaien? Nou, dat is heerlijk. Dus dit is echt zo'n, nou ja, voor u zo'n thuisnummer. Als we dit draaien, dan is iedereen lekker aan het douchen. En, kijk dan. De gezinshit. Nou, het is een beetje zo. Ja. Ja. Klopt. Leuk dat ze wist, dank u wel. Ja, dankjewel, graag gedaan.